Hey guys, I'm back with another video. When you guys look under this video, so I look under this video. I did the one we're opening this and getting all the juice out. That button. I think it's so good now. And so they like this. Yeah, ready to see you. Add a video I saw in Sunset Africa. 17. Die behaart Suzy nog weer papier door aan het kringen. Niet nog weer papier door aan het zien. Daar persoon dat niet eerst voor wat niet. Als het kraan op het over feesten. Het eerste papier moet ik leren. Ja, niet altijd op de lijsten. Je moet niet het eerste papier te concentreren. Ik zei, infusie. As I'm back. Video stop.